Ik ga naar bed. Ik ga morgen vroeg al met Valentijn naar de dieren. Dat kan niet. Sjoerd en ik gaan morgen met hem zwemmen. Ik heb het Valentijn beloofd. Ik ook. En hij gaat liever naar de dierentuin dan dat hij met jou gaat zwemmen. Dat weet je niet. Ik ken mijn kind. Ik ook. Nou, dan ga je overmorgen zwemmen. Morgen hebben Sjoerd en ik vrijgehouden. Overmorgen niet. Morgen is mijn dag. Ah, doe niet zo kinderachtig. Gaan jullie samen? Ja, samen met Valentijn lekker naar het zwembad of naar de dierentuin. Liefje, wij zouden samen iets doen. Ja, dan doen we dat toch een ander keertje. Ik weet zeker dat hij het heerlijk vindt om met jullie te gaan. Ik had me zo verheugd dat wij met z'n drie een dagje samen... Schatje, doen we dat van het weekend. En als ik heel eerlijk ben, komt het voor mij wel goed uit. Ik moet nog heel veel studeren. Nou, heel goed. Heel aardig van je. Ik heb wel zin in koffie. Dat wordt dus de dierentuin. Ik wil nog heel even langs de pingwings. Pingwings? Wat heb je daar nou aan? Die zijn zo grappig. Lelijk en onbeholpen. Ja, en dat is er nou net zo leuk aan. Hé, hey, wie zijn daar? De pingwings. Kijk eens zo lief, hé. Kijk, daar is papa pingwing, zie je dat? Die is op zoek naar een lekker hapje. En dat komt goed uit, want kijk eens wie ernaast staat. Dat is buurvrouw pingwing. Ja, die vindt papa wel leuk. En de buurvrouw vindt papa pingwing ook wel erg leuk, zie je dat? Papa pingwing, vind jij het misschien leuk om een lekkere duik te nemen in dat zwembad? Nee hoor, zegt papa pingwing. Ik moet er niet aan denken. Brrr, veel te koud. Ach, alsjeblieft, papa pingwing. Neem een duik. Hm? Papa pingwing? Geen stop. Ik ben Vries.